Yo, what's up? Mark en Erwin, ik wil jullie graag feliciteren met jullie 11-jarige jubileum. Peace out van Ali B. We zingen zelf ongeveer zo'n 7 jaar en dat valt best warm, want dat is ieder jaar weer op en neer en van het ene naar het andere. Is hartstikke leuk hier. Maar als ze 11 jaar zingt, dan heeft ze eigenlijk wat te vieren volgens mij, of niet Bram? Ja, als ze 11 jaar zingt, betekent dat er een cd moet uitkomen, betekent dat de Hermaniezaal in Sint-Odiliënberg uitverkocht moet zien en dat betekent dat er pennen gemaakt moet worden met Mark en Erwin erop, op zijn minst. Dus die pennen, die beloven wij, die maken wij. Het kan best zien dat die pas bij 22-jarig jubileum nog ongekant komen, maar wij maken die, het komt goed. Mark en Erwin, van harte gefeliciteerd. Proficiat. Oké. Van harte proficiat, hoi. Ja, en dan willen we ook nog eventjes onze... denk ik aan Mark, aan Erwin ook. Ja, dus ik schrijf het gewoon maar hierbij staat. Je hebt het niet door. Jezus, dat kunnen Mark en Erwin dus echt veel beter. Collega's, van harte gefeliciteerd met jullie. Hoe lang zijn ze alweer samen, Ko? 11 jaar. Ja, kijk, als je 11 jaar bij elkaar bent, dan gaat het gewoon allemaal wat makkelijker. 11-jarig jubileum, daar zijn wij volgend jaar pas. Ja. Ik moet er niet aan denken. Als we het halen. Mark en Erwin, succes. Niet doorvertellen, maar ik heb gehoord dat er in Midden-Limburg een knotsgek duo is. Dat er heel lang met elkaar zingt. Ze houden er 11 jaar met elkaar uit. Dat vind ik al een hele grote prestatie. Van harte gefeliciteerd jongens. Een 11-tal jaren met elkaar. Zingend op de bühnes. Heel veel plezier. Houd het nog lang vol. Hoi hoi. Hallo Mark en Erwin. Fantastisch jongens. 11 jaar. Super top. Blijf zo doorgaan. En wie weet zien we elkaar heel snel. Succes! Ik heb gehoord dat Mark en Erwin 11 jaar bezig zijn als solistisch samenzang. En dan maken ze een feestje van. Dan hebben ze het ook verdiend. Dan zeg ik jongens, gefeliciteerd. En nog heel veel jaren samen. Maak er het van. Houd Limburg goed. Buongiorno Mark en Erwin. Feliciteren. Of moet ik zeggen, chic is mich dat. 11 jaar bijeen. Wie chic is mich dat? Nou, en dus chic. Maar je moet ik wel zeggen, ik kost er niet bij zijn vanavond. Zoals je kunt zien, is het lekker warm, maar riemen niet nu. Maar jongens, ik wil alleen maar het allerbeste wensen. En wat ze wat voor doen, we plakken er nog 11 jaar tegenaan. Arrivederci. Ja, Mark en Erwin. Vera Schintaler wens je van harte proficiat met de 11-jarig bestaan. Hier vanuit Voerendaal, we weer vanavond moeten optreden. En natuurlijk houdt het net zo lang vol als we weer het gedaan hebben. Het zijn gans het jurkjes. Ik heb er 25 erop zitten, hier doen we een jaar of 50 aan. 50 aan. Dus jongens, gaat zo door en veel succes in de toekomst. Ja, wat moet ik nu nog zeggen? Alles is al gezegd. Hoi Mark en Erwin, Jody Bernal hier. Ik wil jullie feliciteren met jullie 11-jarig jubileum. Ongelooflijk, ik ben zelf 9 jaar artiest. En ja, ik hoop dat ik de 11 jaar ook zal gaan halen. Maar ik wil jullie feliciteren met 11-jarig jubileum. En nog heel veel muziekgeluk, muzieksucces en love voor muziek. Oké, ciao. Mark en Erwin, proficiat met het 11-jarig jubileum. May the force be with you. Jongens, ik zou zeggen, gaat zo door. Nog niet 11 jaar, maar nog 20 jaar, nog 30 jaar. En we weten, we komen ons een keer tegen, maar gezelligheid is troef. Altijd doorgaan. Dankjewel jongens, tot de volgende keer. Hoi, Mark en Erwin. Al 11 jaar samen bij elkaar. En ja, die zijn al geweldig gegaan. Op naar de volgende 11 jaar. We drinken er even in op. Gefeliciteerd. Hoi. Meneer Balkenende, weet u wat voor liedjes Mark en Erwin zingen? Ja, dat weet ik. Carnaval. Mark en Erwin, jawel. Ik was even opnieuw. Thank you all so much for allowing me to join you today. I'm pleased to help you commemorate this historic anniversary. And I'm so sorry I can't be there in person to express my profound gratitude for you as President of the United States. I honor you, I congratulate you, and I wish you another century of accomplishment as extraordinary as your first. Thank you so much. Nou, we hebben Peppy en Kokkie, Frank en Mirella, Basje en Adriaan, Jip en Janneke. Maar we hebben natuurlijk ook Mark en Erwin. 11 jaar in het vak. En ze zijn nog lang niet op de helft. Want ze gaan door totdat ze 100 zijn, denk ik. Hey, heel veel plezier en maak er iets leuks van. Mark en Erwin, gefeliciteerd met UG 11-jarig jubileum. Dat ging goed, hè? Ein Prosit,
Gemüt, Liebkeit. Jawohl, kleine Karneval. Leef jongens. Hey, hallo. Mark en Erwin. Ja, vanuit ons hart willen we u van harte proficiat wensen met dit 11-jarig jubileum wat je te vieren hebt. En vanuit datzelfde hart willen we ook weten dat we ontzettend jaloers zijn op u, wat je bereikt hebt, maar ook tevens ontzettend groot op hetgeen wat je bereikt hebt. Je ziet een waar voorbeeld voor ons. En daarom zien Marie. we groot in uw programma te mogen staan. We posten op u en zeggen proficiat. Proficiat. En voor de mensen in de zaal, hier zien ze weer terug. Mark en Erwin. Proost.